Het is vreselijk. Toen wij ervan hoorden wat er gebeurd was bij de familie thuis, toen waren we erg geschrokken. En, het is eigenlijk doodzonde dat zoiets nodig is. Fractievoorzitter van de PVV Jelle Hiemstra is op 4 september toch 2 onbekende mannen met maskers mishandelen. Wat jongens aanbellen en tot Hiemstra iepen die, kwamen de mannen erin en sloegen hem en zijn vrouw. Daarna naaiden ze uit. Volgens Hiemstra had het geweld een politiek motief. De provincie had daarom besloten de 4 fractieleden van de PVV een oorplakte aan in de Steerterzeel. Het is verder van een publieke tribune, maar het is ook een plek die wij beter in het zicht kunnen houden. Dus beter beveiligen kunnen. Ja, klopt. Binnen er ook nog orenmaatregels troffen? Wij doen geen mededelingen, dat klinkt heel flauw, maar geen mededelingen over beveiligingsmaatregelen. En u zult ook wel begrijpen waarom. Hoe 2 mannen wordt er vergaderen in het nieuwe provinciehuis. Een keer krijgen ze een veilig plak. We hebben sowieso kritisch gekeken bij de indeling al helemaal aan het begin, maar daar kijken we nu nog eens even extra kritisch naar. Dat ze net te dicht bij het publiek komen, ook in het nieuwe provinciehuis. Dat zou kunnen, maar we kijken vooral naar wat voor plekken wij het beste kunnen beveiligen. Dus, en daar zetten we dan waarschijnlijk die fractie ook neer. Jelle Hiemstra kon net reageren op de verhuizing van zijn fractie.